beste luisteraars. We gaan naar deel 2 van Wel Geïnformeerd. En ik geef weer het woord aan Wesley. Ja, dankjewel Iwan. Welkom luisteraars bij het tweede uur van het programma Wel Geïnformeerd op zondag 3 oktober 2021. Owen, ben je aan de lijn? Ja, ik ben er hoor. Nou, ik hoor je amper, maar oké. Misschien dat ik je... Ja, ik hoor je nu wat beter. Oké. Meneer Samson, kunt u mij horen? Kunt u mij verstaan? Owen en van hieruit Paramaribo, waar er net een zware regenbui is geweest, moet ik zeggen, een goedenavond voor jullie daar in Europa en een goedemiddag voor onze trouwe luisteraars hier in Suriname. Goedenavond. Ja, we hebben Owen Venlo, we hebben mevrouw Wil Codrington en ondergetekende Wesley Amsand en Iwan Botsen. Ja, Iwan en mevrouw Codrington, ook op deze middag voor u, avond daar. Welkom. Goedenavond. Goed wereldwijd luistert programma in Suriname, in de wereld. Ook vanwege het feit dat in Suriname we van objectieve informatie verstoken zijn, aangezien alle zenders zo'n beetje in Suriname overheidszenders zijn geworden. Oh. Dat klinkt niet al te best. Ja, dat klopt. Vandaar het feit dat Radio Tamara een van de meest beluisterde zenders hier in Suriname is. Want de mensen willen waarheid horen en ze willen geen propaganda van de regering horen. Propaganda waarvan je kan zeggen vaak niet op waarheid berust en waar er van alles en nog wat wordt, van alles en nog wat zitten ze te beloven. Maar als het erop aankomt, dan moeten we zeggen, zien is geloven. Meneer Venlo, weet u nog over IMF vorige week? Ja. Minister, ja. En nu ziet het er niet goed uit. Ja, maar laten we beginnen. Dit is geloven. We komen er straks op terug. We komen er zo meteen op terug. Elke maand vooruitschrijven naar voren toe. Maar wat wil je dan anders? De mensen zijn niet blind, ja. We zijn arm hier. We maken verschrikkelijke zaken hier mee. De economie is kapot. We kunnen verder zeggen, de gezondheidszorg ligt op zijn gat. Onderwijs, 2 weken onderwijs en je krijgt een VWO-diploma en een HAVO-diploma of wat van diploma dan ook. Het betekent zelfs een stukje devaluatie van het onderwijs aan de universiteit hier. Ik heb begrepen, in Nederland hebben ze de mensen aan de deur gehouden. Want je gaat geen 2 weken onderwijs volgen en denken je gaat aankloppen met een VWO-diploma in Nederland. Waar eigenlijk het onderwijs weer op zijn normaal niveau is gebracht. Nadat de regering zo'n beetje 100 miljard euro heeft uitgetrokken om het onderwijs weer op peil te krijgen na 1 jaar COVID-ellende. Meneer Samson, zondag 3 oktober 2021, de 444ste dag van de regering Santokki. De gedachte voor vandaag. Ja, de gedachte voor vandaag gaat naar het volgende. Hedenmorgen, zo tegen 8 uur, is komen te overlijden de heer Jozef. Jozefzoon, Eddie Jozefzoon? Jozefzoon. En ja, we zitten in een diepdal wat het onderwijs betreft. Er is veel chaos, niemand weet waar men aan toe is. De enige onderwijsinstellingen die normaal draaien, dat zijn de particuliere instellingen. Maar daarvoor moet je dan wel geld hebben om het te kunnen betalen. Met topdocenten natuurlijk. Allemaal volledig bevoegde docenten. En Eddie Jozefzoon, als ik zo aan deze figuur denk, ja, dan denken we van alles en nog wat, bevrijdingsfront, et cetera. Maar vooral binnen het onderwijs, en ik weet het nog, de laatste jaren werden er ook vooral grappen gemaakt om pornoboeken, biologieboeken, die hij namelijk had gebracht voor schoolgaande kinderen hier in Suriname. En boeken die miljoenen toen heeft gekost en men die boeken eigenlijk nog niet eens kon gebruiken. Nou, het leek of het lot ermee speelde, want Eddie Jozefzoon is ons komen te ontvallen. Het was een man die veel bemoeide met het onderwijs. En het ministerie van Onderwijs, heb ik begrepen, heeft geen geld om schoollokalen te bouwen. Maar heeft ook geen geld om boeken te kopen. Dus
deze week nog hoorde ik van de boeken van Jozef Zoon. De pornoboeken, zoals men die boeken wel noemt, die komen goed van pas en kan mensen die eindelijk gaan inzetten. Want je moet begrijpen, ze waren uit roulatie gehaald. Het waren niet echt boeken die in onze cultuur pasten als het om biologie gaat. Het waren niet eens seksboeken hoor, maar dieharde porno. Ik zal het maar laten doorlaten wat voor porno het namelijk was. Maar in elk geval niet voor vrouwelijk gezelschap dat daar bij je zit en zeker niet voor de oortjes namelijk van kinderen. En die boeken zijn toen uit relatie gehaald en ze zijn namelijk gezet in containers, heb ik begrepen. En de overheid bepaalde vanaf toen, en dat is al een aantal jaren, zo'n 20.000 gulden per maand om ze op te slaan. En ze werden en worden nog steeds niet gebruikt. Toevallig deze week waarin die ons is komen te ontvallen, hebben we begrepen dat het ministerie die boeken wel gaat inzetten. Meneer Samson, vandaag in het verleden. Vandaag in het verleden, dan zitten we in het jaar 1862. Dat is 1 jaar voor de afschaffing van de slavernij in Suriname. En gouverneur van Landsbergen kondigde toen de afschaffing van de slavernij per 1 juli 1863 aan. Dezelfde dag, 3 oktober, maar dan in het jaar 1917, de Rooms-Katholieke bisdom kocht het bisschopshuis aan de Gravenstraat. En in 1951 de katholiek gedoopte Clemens Ramkisoen, Biswamitre, die is namelijk de eerste prakticijn van Brits-Indische afkomst en hij werd toen beëdigd als advocaat. We houden het dan wat dat betreft hierbij. Normaal zet ik hem vrij breedvoerig uiteen. Ik zou wel wat willen vertellen over die Biswamitre, maar gelet eigenlijk op het tijdbestek en het aantal onderwerpen die vandaag besproken moeten worden, de turbulentie waarin ons land verkeert en waar zowel de luisteraars in Nederland als in Suriname willen weten wat zich de afgelopen week heeft afgespeeld, hou ik het wat dat betreft hierbij. Meneer Samson, de NPS viert haar 75ste verjaardag. Of heeft het gevierd? Is er nog hoop voor de NPS? Ja, het was woensdag jongsleden, hè? De partij waarvan men zegt, het is van historische betekenis geweest wel. Het heeft markante persoonlijkheden voortgebracht. We denken bijvoorbeeld aan Johan Adolf Pengel. We denken aan meneer Henk Alfonsius Aron, die voor de onafhankelijkheid heeft gezorgd. En we denken aan Ronald Venetiaan, die het gepresteerd heeft om een koers van 1 op 3300 Surinaamse gulden voor een Amerikaanse dollar, samen met meneer Telting, let wel, ik zeg Telting, ik noem geen andere bij, gepresteerd namelijk heeft om de koers te brengen op 2 gulden 80. Dat zijn de markante persoonlijkheden die partij heeft gekend, ja, en die heeft het in haar bestaan namelijk deze mensen voortgebracht. Die onafhankelijkheid heb ik ook al genoemd, heel markant geweest. En ik moet zeggen, die partij heeft enorm veel stormen moeten doorstaan. Zoals die staatsgreep van februari 1980, 25 februari 1980. Ik kan over deze partij praten en waarom dat het geval is. Ik ben zelfs lid geweest van de partij. Het was Johan Ferrier die in 1946 behoorde tot een van de oprichters. Maar voor de mensen die het niet weten, Gerard van der Schroef, die in Spanje, Malaga, is overleden, die was de allereerste voorzitter. Dus de oprichter was Johan Ferrier, maar de eerste voorzitter die was namelijk Gerard van der Schroef. En die namen van die gasten heb ik genoemd, Venetiaan, maar we moeten ook niet vergeten mensen die later de partij de rug hadden toegekeerd. Namelijk Jules Setny, een hele grote geweest in onze geschiedenis. En ook Franklin Asset hebben elk op hun eigen manier een voortrekkersrol vervuld binnen het machtscentrum van de partij. En daarnaast hebben ook de jongere kaders hun stempel gedrukt op de slagkracht van de partij. Ofschoon ik moet zeggen, in die latere jaren, ambitieuze jongeren, de klacht doorcijpelde dat jonge intellectuelen nauwelijks voet aan de grond kregen in besluitvormingsprocessen. Nu, onder voorzitterschap
van Rusland, nog minder natuurlijk. Maar ik kan u zeggen, de historie van de partij is heel omvattend. Gek genoeg, Rusland is voorzitter van de partij, maar die weet nauwelijks iets van de partij. Ik denk dat hij meer daar zit voor zijn eigen broekstak, zoals de mensen zeggen. En wegstoten eigenlijk van mensen die boven het maaiveld uitsteken. En zelfs een greep uit de geschiedenis van die Groene Partij is dermate interessant, kan ik u daar zeggen, heren in de studio, dat ik zou zeggen, alles wat ik zou willen zeggen onvoldoende is om op verantwoorde wijze aandacht aan te geven van wat de NPS eigenlijk tot en met Ronald Venetiaan voor Suriname heeft betekend. Dus daarom, tot en met Ronald Venetiaan gaan NPS'ers er prat op het lidmaatschap van de partij op zak te hebben gehad en sympathisant te zijn van een partij die de geest heeft geademd van een overgoten, standvastige, betrouwbare, eerlijke en corruptiefvrije, strijdvaardige partij. Een partij die nu in handen is van een tarantula die aan de macht is. En ondanks een medaille voor beleving van trouw en andere normen en ja, je zou kunnen zeggen waarden, springt toch in het oog die zichtbare terugloop vanaf meneer Rusland, namelijk de leiding van de partij heeft overgenomen van de aanhang eigenlijk vanaf nogmaals deze man voorzitter van de partij is geworden. En kennelijk door gebrek aan studies bestaat geen helder beeld over de oorzaak van de dramatische terugval in het aantal zetels. Een van die fundamentele vragen is hoe rechtvaardig het woord nationaal in de naam nog is. U weet het, ik heb het vaker gezegd. En de NPS is nu dichter bij Oud-Lina's rust dan dat ze daar zijn. En we moeten oppassen dat de Brujari straks onder Rusland eigenlijk geen afdeling gaat worden van Oud-Lina's rust. Omdat er vooral de afgelopen jaren geen of onvoldoende inhoud is gegeven aan het woord nationaal. En dat maakt vermoedelijk dat die NPS overwegend nog steeds wordt gezien als een partij van Rusland, waar mensen het niet voor het zeggen hebben. En het 75-jarig bestaan van die NPS heeft voor de leiding en achterban, zou ik zeggen, reden. Nou, niet eens voor de leiding hoor, want heel wat van die markante mensen hebben de partij de rug toegekeerd. Maar in elk geval, ik heb jongeren besproken en niet figuren als waardeloos, die namelijk de partij ter schande hebben gezet door bijvoorbeeld het auto's te verloten, het geld in hun zak heeft gestopt en nooit die auto, en daar heb ik het over een 120i, een Nissan 120i, nooit die auto heeft afgegeven. Zelfs eigenlijk oprichter is geweest van de NDP en toen hij zijn weg daar niet kon vinden, is gaan aansluiten bij die NPS. Ja? En ja, ook ondertussen geworden een partij van konkelaars. Vandaar dat ze ook zeggen een soort instituut van konkelaars. De NPS, dat zegt men, zou eigenlijk het jubileum kunnen aangrijpen om misschien een nationaal congres te houden en kunnen praten van wat heeft de leiding en misschien de huidige leiding gewoon wegjagen. Dat die partij weer, net als in de tijd van Venetiaan, in de tijd van Aaron, in de tijd van Jopie Penger, weer die glorie gaat krijgen van wel eer. Sterk leiderschap, moet ik u zeggen, heeft die partij nodig om met gemotiveerde structuren zichtbaar te zijn in het politiek machtscentrum. En de mensen daar moeten tegenspel gaan bieden tegen het huidige wanbeleid van de huidige voorzitter en zich positioneren als een echte nationale partij zoals ik die ooit namelijk heb gekend. En in dat kader noem ik bijvoorbeeld de naam van Silenta Neslo, iemand die guts heeft getoond en heeft gezegd, het gaat niet goed. Er moet interne versterking komen. Dit is waar volgens de NPS Silenta Neslo aan gewerkt moet worden om de partij weer te maken tot één die aanspreekt. Maar dat kan alleen maar als je de huidige voorzitter wegjaagt. Doe wat daar in de NPS.
onderafdelingen, kan ik u zeggen, liggen gewoon stil op dit moment. Er zijn geen activiteiten. Ja, en eigenlijk, die partij is de afgelopen maanden gewoon stil geweest. Nadat ze zich daarvoor vaker publiekelijk heeft uitgesproken over zaken. En daar heb ik het over mevrouw Messelo, die mis zijn gegaan. En eigenlijk, en dat zegt Messelo ook, die stilte had eigenlijk voorbestemd kunnen zijn voor zelfreflectie, maar het kwam er niet echt van, want merkte ze op dat zich zaken voordoen die de afgang van de partij nog groter hebben gemaakt. De NPS, kan ik u zeggen, is in een positie terechtgekomen waarbij het lijkt alsof de mensen tevreden moeten zijn met wat we hebben en verder moeten zwijgen van wat er in Suriname op het ogenblik gebeurt. Ja? De NPS is niks anders geworden dan een soort aanhangsel van een meerkoppig monster dat Orange Movement heet en dat ABOP heet. Gewoon twee vierspuwende monsters. En ik zou zeggen, als ik naar de NPS kijk en ik kijk naar Gregory Rusland, maar dan heb ik ook figuren bij die nooit hun mond open doen. Ja, en binnen het parlement, je hebt een jonge man daar in het parlement, je hoort hem nooit. Hij krijgt zijn geld, ja, maar wat zou hij moeten zeggen? Hij is al lang blij dat hij daar zijn geld mag verdienen. Eigenlijk het wigwam gedoe van die ene mevrouw in de NPS. Eén keer is ze ermee eens. De dingen zijn niet goed, maar wanneer ze moet stemmen, stemt ze gewoon die hard voor om haar geld namelijk niet in problemen namelijk te brengen. Ja, ik kan u één ding nog zeggen als we praten over de NPS. Oh ja, ik heb het over Patricia Eknel. Ja, ze is continu in het parlement tegen alles. Maar wanneer het komt om voor te stemmen, dan stemt ze voor. Dan hebben we nog, ik kan op die andere meneer zijn naam niet vallen. Dat zijn de mensen die in het parlement zitten. Maar ik kan u zeggen, u moet zich voorstellen, de NPS is gewoon een staart geworden van een meerkoppig monster onder leiding van Chan en van Brunswijk. Brunswijk, een man waarvan u weet, er is een bevel, een signaleringsbevel tegen de man, omdat de man strafbare feiten heeft begaan. Niet alleen in Suriname, maar ook in het buitenland. En daarvan moet ik u zeggen, u weet hoe het namelijk toegaat. Ludwig Chavelier heeft het afgelopen week heel mooi uitgedrukt wat de NPS is. Die staart, je kapt die staart, maar dat meerkoppig monster, waar dat monsterlijk brein in zit, daar, dus dat is een tweekoppig monster, hè, van Orange Movement en van ABOP, dat gaat door en de NPS en over die Japanse grappenmaker, die Somoharjo met zijn zoon, daarover wil ik nog niet eens praten, ja, en dat blijft achter, ja, die staart, die vergaat, die gaat dood, maar het monster gaat door. En meneer Samson, zeker 5 jaren zullen moeten doen met dit monster, de NPS achterlaten. Kortweg, zoals de zaken er nu voor staan, kan ik u meegeven, met deze voorzitter haalt de NPS bij de komende verkiezing 0 zetels. En degenen die op de NPS zullen stemmen, omdat deze man nog voorzitter zijn, die zijn rijp voor LPI. Daarvan is een draad dan los in hun hoofd, ja, want viewsprong en, wat zal ik zeggen, want fitrekotti. Want met zo'n leider voortgaan, het zal nooit meer maken dat het wordt de NPS van Walair, de NPS van Jopie Pengel, Aaron en Venetiaan. Meneer Samson, even, ik wil even een tijdlijn uitzetten. Nog even, is het de prakticijn Gerard van der Schroef die de eerste voorzitter geweest is? Ja, Van der Schroef is de eerste voorzitter geweest, maar het is Verrier die de oprichter is geweest. Dat weet ik. PS is op een zoldertje, ik dacht daar aan de Limapoestraat ergens hoor, moet het namelijk zijn opgericht. Er waren een paar figuren die bijeen kwamen en vonden er moest eigenlijk iets komen tegen eigenlijk de mulatten, de lichtkleurigen, etc. Maar uiteindelijk, maar ook nationaal. Regent het bij u, meneer Samson? Tegen, meneer Samson, regent het bij u? Zou optreden en datgene van Nederland eigenlijk zich los moest weken eigenlijk van Nederland en onafhankelijk moest worden. Dat was de gedachte van mensen als Ferrier,
groep en de eerste oprichters van de NPS. Meneer Samson, regent het bij u op dit moment in Suriname? Op een verschrikkelijke harde manier. Dat wil zeggen, Suriname huilt, want het is meer dan erg met een regering waarvan ik u kan zeggen, de economie is kapot, de volksgezondheid is kapot, en, het onderwijs is compleet naar zijn kloten, kortweg. We zitten op 901 doden en we stevenen af met de minister van Volksgezondheid, Amar Ramadin, naar de 1000ste doden, COVID-doden, zodat wij hem een standbeeld kunnen geven binnenkort met al die namen van de doden erop. En vooral niet te vergeten, namelijk in het Guinness Book of Record te laten schrijven als de minister met de meeste aantal doden vanwege het wanbeleid. Meneer Samson, nog even terug. Ten tijde van Jobie Pengel, het premierschap van Jobie Pengel, was de NPS behoorlijk groot. In 1969, 1970, Frank Esset, Just Rens en Frank Esset keerden de NPS de rug toe en ze richtten de PNP op. Op een bepaald moment bestond er een oneenigheid binnen de partij. Ik weet nog waar ze elkaar voor furieus bejegenden over en weer. En toen ontstond er namelijk een PNP waarin onder andere zaten werkelijk Frank Esset, die toen minister van Opbouw werd, en Jules Setny, die werd de premier. De verkiezing was en Just Rens ook? Door de VAP. Wat zeg je? Ja, Rens zo. Mooi Boys Dada. Mooi Boys Dada, precies. Ja, Mooi Boys Dada. Die zat er ook in. Jongens als Kamperveen zaten erin. Ja. In elk geval een paar grote markante figuren zoals wij die kennen. En niet zoals wij die paksjakkers nu kennen die in die partijen rondlopen. Zoals in de NPS nu. Allerlei zwijverachtige figuren. Ja. Maar het waren mensen met allure. Mensen met kennis. Ze hadden destijds een programma gemaakt. Het heette geloof ik Streeboekoe. Wat zegt u? Ze hadden een programma gemaakt, de PNP toen, voordat ze de verkiezingen ingingen. Het heette geloof ik Streeboekoe. Ja, en ik dacht dat ze direct 9 zetels haalden. 8 geloof ik. De NPS ging in de oppositie. Jopie Pengel die vond een jaar later zijn dood. Ik heb begrepen, hij begon vreselijk veel te drinken. Hij was gek op Dimpel, dat was zijn whisky. En hij is toen in het Slans Hospitaal, precies een jaar nadat hij was gevallen, is hij overleden. Maar de PNP heeft het niet gemaakt, want toen kwam er ook een stukje racisme naar boven drijven. En dat heeft uiteindelijk gemaakt dat iemand als een Abaisa in de Gravenstraat toen de dood heeft gevonden. En dat racisme, dat kwam toen op zoals wij dat nu kenden. Maar alleen onder Chan is het nu nog erger dan toen. Ja, maar het waren toen hevige onlusten in 1973. Toen die man namelijk een petitie ging aanbieden aan gouverneur Ferrier, toen was het een vreemde verloop. Ja, er kwam iemand anders dronken aan de politieagent zoals dat beweerd. Die heeft die man namelijk neergeknald. Verhalen, men maakte er nog een grap om. Men had gezegd, hij had een boei omgezet en men had hem gewaarschuwd, zei men. Maar die boei zou er namelijk voor zorgen dat die kogels zouden afketsen, zo werd er in die dagen namelijk verteld. En het heeft gewoon een dood betekend. En dat betekende dan ook het einde van een langdurige staking in 1973. Maanden daarna is opgericht wat ze noemden NPK 1. En Aron die werd premier. Bruma die kwam erbij. Kort daarna werd de onafhankelijkheid aangekondigd binnen zoveel dagen door Aron. Men zegt onder druk namelijk van Bruma. En in dat jaar, weet ik nog, is toen, hoe noemen ze het, Ronald Venetiaan minister van Onderwijs geworden. Dat kan ik me nog herinneren. En ik kan mij nog herinneren, de man leeft niet meer. Maar een van de NPS'ers, nou wat er was gebeurd, die heeft toen gezegd, deze VHP mag nooit meer aan de macht komen. Gelet op wat er namelijk was gebeurd, onderdrukking toen van het volk, ja. En waarbij er een dode was gevallen. Ja, en waarbij het racisme op was gekomen. Door Lieverlee, hoe noemen ze het, no to make ikari featipe,
hebben ze elkaar gevonden na 1980 door eigenlijk die onderdrukking en door die coup namelijk en dat stukje fascisme dat ingevoerd was onder het militair regime. Ja, meneer Samson, even, mevrouw Kodrik wil een vraag stellen. Een ogenblikje, gaat u gang. Meneer Samson, ik word een beetje verdrietig van het feit dat heel veel politieke partijen meemaken, hè, dat ze uiteindelijk dieptepunten meemaken. Maar de meeste politieke partijen die komen daar weer uit tevoorschijn. Nou, de Nationale Partij Suriname, die was onder Venetiaan toch een behoorlijk belangrijke partij. En toch hebben de Surinamers gemeend om niet meer op de NPS te stemmen bij de verkiezingen, waarbij de NPS kleiner geworden is. Dat was toen al. Ja. Wat is er nou nodig? Want ik vind het jammer dat we deze Nationale Partij Suriname, zoals ik het zo van u hoor, dat het niet meer zal bestaan. Wat is er nodig de komende tijd, komende jaren, tot aan de verkiezingen 2025, 2024, om die partij weer uit het slop te halen? Want mevrouw Silenta Neslo en een paar andere jonge mensen, die hebben hele mooie voorstellen gedaan wat de partij zou moeten doen om uiteindelijk na een evaluatie, je gaat naar jezelf kijken, wat heb ik gedaan, wat moet ik beter doen? Wat is er nodig om die partij weer op het spoor te krijgen? Kort en krachtig hoor, ik heb vanmorgen met verschillende NPS'ers gesproken, prominente NPS'ers van wel eer grote NPS'ers. En één ding moet er maar gebeuren, en dat heb ik al een paar keren via uw station gezegd. De huidige voorzitter moet opgedonderd worden. Er moet gewoon een nieuw bestuur komen, een nieuw elan, nieuw jeugdige mensen. Ja. En niet een partij waar eigenlijk 20 mensen het maar voor het zeggen hebben, omdat ze eigenlijk de voorzitter likken van alle kanten en meegaan met de intriges. Er zijn wel mensen die weer terug willen naar de NPS, dat weet ik. Ja. En heel veel mensen, heel veel wijze mensen, maar onder dit leiderschap no dice vanwege de intriges wat ze allemaal met deze meneer hebben meegemaakt. Kortweg, alles wat kader is, en is vertrokken, dat was goed kader, heeft hij geprobeerd om kapot te maken. En als hij ze niet kapot kon maken, heeft hij ze namelijk uit de partij gewerkt. Met namelijk degenen die zijn voeten wassen, die zijn lekdoren snijden en zijn lekdoren als kauwgum gebruiken in de partij. Dus dat moet er gebeuren. Kortweg, kort en krachtig, opgeschoten met die voorzitter en er komt iets nieuws. Ik kan u die garantie geven. En natuurlijk, je moet namelijk een krachtig leiderschap hebben. Een leider à la Pengel, à la Aron, à la Venetiaan. Zou meneer Tjona Hung dat kunnen zijn? Ik heb nog een vraag. Owen, ga je gang. Gisteravond, Guillermo, had ik een discussie met Hesdy Pigot. En hij heeft toen gezegd dat ze bijna klaar zijn met een evaluatierapport. Dat het binnenkort uitkomt. Denk je dat dat de weg zou openen richting herstel? Ja, dan moet je gewoon Rusland nog laten. En Hesdy Pigot wordt de supervoorzitter van het instituut van konkelaars in de partij. Oh. Dus dat geeft niet veel vertrouwen in wat gezegd is door Pigot. Nee, het is allemaal gebler en dat horen we al jaren zo'n beetje. Het is eigenlijk een roddelpartij geworden en er zitten een paar jonge mensen daarin die wel wat willen. Ik denk aan jongens als Loswijk die zelfs een zaak hebben aangespannen tegen het bestuur. Ik denk aan mevrouw Silenta Neslo, maar ik denk ook bijvoorbeeld aan jongens als Silvano Tjona Hung. Hele progressieve jongens, maar ook daarbuiten zijn er hele goede, intelligente jongens die niet behoren tot het instituut van konkelaars van Rusland en van de man die daarnet met u sprak. Ja. Daar denk ik eigenlijk de partij het slop kan halen. Maar als dat niet gebeurt en ze gaan met deze voorzitter namelijk de verkiezingen in, dan kan ik u zeggen, het worden 0 zetels. Ik kan u al zeggen, als er een verkiezing gehouden mag worden, gaat de Orange Movement en de VHP die gaan naar onder de 10 zetels. Brunswijk die haalt niet meer dan 2 zetels. Mind you, schrijf het op. Het is gedaan met de NPS. Ja, en het is al lang gedaan met die grappenmaker, met zijn Bronto en die de boel met zijn biertjewinkel voor de gek zit te houden op het ogenblik.
Maar meneer Samson, president Venetiaan heeft 3 termijnen gehad. Wat waren de verkiezingsuitslagen toen voor de NPS in de laatste periode? Het is steeds achteruit gegaan. Van 16 zetels dacht ik naar 8, van 8 naar 4, van 4 naar 2. Maar luister, Venetiaan heeft heel goed werk gedaan. Maar de eerlijkheid gebiedt ook om te zeggen, wanneer je te lang blijft, denk maar aan Lubbers, ja, dan krijg je een stukje burnt-out. En precies daar heb ik gezien, zijn laatste termijn, was het niet echt die Venetiaan meer die we van wel eer kenden. Hij was eigenlijk zo'n beetje uitgeblust. En Venetiaan had namelijk ook pech dat hij een hele slechte minister van Financiën had. Waarnaar hij luisterde. En dat was Hildeberg. Want je moet er rekening mee houden, terwijl iedereen eigenlijk zei, zoals kinderbijslag, zoals AOV er was, ja, en dat niet kon, 3 gulden dagstip, kinderbijslag en dat soort van zaken. En ik ken Venetiaan. Venetiaan is geen gierige man. Hij is een man die met geld weet om te gaan, maar ik heb hem van nabij meegemaakt. Hij is ook mijn werkgever geweest. Hij is een man waarvan ik weet, hij heeft zijn hart niet rechts, maar links. Maar op een bepaald moment had hij gewoon slechte adviseurs op het eind. En hij is er volgens mij op afgegaan. En waar er veel geld namelijk bij de centrale bank was. En je had een deel namelijk kunnen gebruiken. Aaron zei altijd, in tijd van verkiezing moet je de teugels wat laten zegevieren. Heeft meneer Hildeberg hem steeds voorgehouden, money not there. Ik denk dat die man toen erop af is gegaan, ja, en die lijn heeft gevolgd. En het kinderbijslag niet wilde tegemoetkomen, de mensen van kinderbijslag niet wilden tegemoetkomen, AOV. Want had hij dat gedaan en had hij sommigen weggejaagd en had hij sommigen, die gronddief, had hij hem weggejaagd, dan kan ik niet zeggen, dat had Venetiaan die verkiezing wel weer gewonnen. Dan was Bouterse nooit aan de macht gekomen om ons verder te komen ruïneren als hij toen had gedaan tot en met 19, nou noem het maar, tot 2010 dacht ik, of daarvoor. Maar Guillermo, nog één aspect. Je burn-out, een verkeerde adviezen. Want ik kan u zeggen, iedereen geldt om Hildeberg. Oké, hij is niet overleden. Hij heeft onder mij gewerkt. Maar hij beheerste die economie niet zo goed. Het enige wat hij goed kon doen, economie was voor Hildeberg. En zijn ziel rustte in vrede bij atheïst. Dus hou me even ten goede. Maar, hoe noemen ze dat? Het enige wat die man kende, zijn economie was money no there. Zodra je hem wat vroeg, money no be there. En dat is geen economie. En daarmee is hij zo'n intelligente man. En een man eigenlijk die echt niet gierig was wat dat aangaat, was Aaron Sluiter met geld dan Venetiaan. Ja? En een man, een filosoof, maar ook een logische denker, ja, heeft hij gewoon op een verkeerd been gezet met alle consequenties van dien dat toen die verkiezing verloren is. En kijk waar we in nu zijn beland. We deden letterlijk met Santoki nu aan het stuur. Meneer Samson, ik wil er toch even het volgende punt, de jaarreden en de begroting voor 2022. De deal met het IMF, de finalisering van het akkoord. Zit het in een impasse? Is er vertraging opgetreden? Nou, ik had het al vorige week zo'n beetje gezegd. Hoe noemen ze het, over IMF gesproken. Ik had het aan meneer Venlo gezegd. Van wat er namelijk gebeurt. Je moet alle partijen aan boord zien te krijgen. En op een bepaald moment is het namelijk zo geweest dat China mee zou gaan en India. Maar let wel, dat zijn landen die ook belangen hebben. Vooral China heeft enorm veel belangen in Suriname om Suriname leeg te zuigen, leeg te plunderen. En eigenlijk een snoepje te geven. Zogenaamd geeft ze wat ontwikkelingshulp. Het is geen ontwikkelingshulp, het is gewoon een lening die je krijgt en die je terug gaat moeten betalen. En als je het niet kan betalen, dan ga je het met jouw hoe noemen ze het, jouw vermogen, met jouw middelen, zou je luchthaven, noem maar op, ga je terug moeten betalen. Dat is China. Maar China is er toen op teruggekomen, want ze wilden eigenlijk zo'n beetje ook een garantie hebben dat ze hier een rommel mogen blijven uitvoeren. One China politiek. En wie zegt me dat we zijn voor een One China politiek? Ja. Het wegzuigen, het wegdragen van ons goud, etc. Aan de andere kant, een van de schuldeisers, dat is
dat zijn de jongens van Oppenheimer. Maar Oppenheimer is geen natie, is geen land. En dat geld is toen ongeleend aan de vorige regering. Maar er is continuïteit van beleid. De regering bleef regering. En die stommiteiten die een dommie als meneer, als onze domme president, want ik kan echt geen... Ik kan echt geen hoge pet van die man hebben hoor. Ik heb hem leren kennen. Ik had enigszins een bewondering, maar ik heb hem gesnapt van... Het is gewoon een leeg hoofd dat totaal niks begrijpt van politiek, van economie en weet ik wat allemaal weer. En eigenlijk alleen maar is met paisa met een paar van zijn domme racisten om zich heen. Moet ik u... namelijk zeggen, wat is die man, wat zijn ze toen gaan doen? Ze zijn met eisen gegaan naar Oppenheimer. En ze hebben toen voorgesteld om van die lening 70% af te boeken, die rente af te boeken en de eerste afbetaling, dus na een grace period, zou namelijk plaatsvinden pas in 2026. Maar kijk, die witte mensen daar zijn niet gek. En ze denken, ja, wie zegt mij, gelet op het beleid, dat wanbeleid, dat Santokki met zijn racisten op dit moment hier, op dit moment uitvoert, ja, als hij nog zal zitten. Met die verstande dat ze niet in die boot zijn gestapt, natuurlijk met alle consequenties van dien. Want ze willen alle schuldeisers aan boord hebben. Dat heeft gespeeld. En Santokki heeft maanden voor ons gelogen, want daarin kan hij goed. Ja, hij heeft het waarschijnlijk in zijn genen. Liegen samen met Albert Ramdien en nog een paar anderen, maar vooral met Albert Ramdien. En ze dachten namelijk die witte mannen namelijk voor de gek te houden. Met alle consequenties van dien. Ja. Aan de andere kant moet je ook niet vergeten, kijk, die mensen zien, je reist als een dollar rond. Er is geen geld, je geld, het is arm, mensen gaan dood. De een na de andere gaat dood. Als het niet om honger is, dan is het door het wanbeleid van Ramadien, door COVID, ja, en noem maar op. En dat zullen die mensen zich ook afvragen. Je gaat naar Nederland, je koopt de auto van €90.000. Je laat het daar achter. Er wordt mooi weer. Je vrouw geeft geld uit. Je vrouw verdient €5.000 per dag. En dat soort van zaken. Denk je dat die mensen gek zijn? Die mensen gaan alles natuurlijk op een rijtje zetten. En gaan zeggen, mahula. En als je het mij vraagt, zeg ik, IMF, doe ons dat alsjeblieft niet aan. Geef deze regering het geld niet. Want ze weten niet wat ze mee moeten doen. Santokki die loopt namelijk met het idee rond dat het geld namelijk voor begrotingssteun is. Maar dat is het niet. Het is namelijk betalingsbalanssteun. Zijnde dat je moet gaan werken aan je productiesectoren. Je moet je productie weer op poten. Je moet gaan exporteren. Je moet gaan verdienen. Dat je op een bepaald moment die lening aan IMF terugbetaalt en zelfstandig wordt. Of zelfstandig voort kan gaan omdat je zelf je deviezen gaat verdienen. Maar dat is niet het geval. Deze mannen denken alleen maar aan handel en aan consumptie. En zo gaan we het in Suriname niet redden. Dat is geen beleid. Ja? Waar is je productie? Als je namelijk gaat kijken naar wat ze noemen, ze hebben een soort programma. En allerlei sociologen en logen en gogen, ene mevrouw Ferreira is professor geworden waarschijnlijk. Het salaris kwam niet meer goed uit. Ze publiceerde in een paar, nou laten we zeggen, in het Surinaams Juristenblad. Sommige mensen beweren dat ze publiceerde in Playboy samen met de andere professoren die honger lijden en goed professor moesten worden. Die komt over economie praten. Dan hebben we namelijk een meneer, hoe noemen ze dat, een of andere socioloog. Die komt praten over economie en over herstelprogramma. Ze begrijpen er geen jota van. Ik zit te kijken, mijn hond komt naast mij zitten. En die hond schudt met zijn hoofd en loopt weg. Ja? Omdat die hond begrijpt het ook niet. Ja? Met mijn hond Bokser. Het is een hond van mijn kleindochter, Bokser. Zelfs die hond begrijpt het niet. Wat die socioloog, Schalkwijk, wat die Ferreira of hoe die dame mag heten, een of andere rommelprofessor, ja, allemaal zit uit te leggen. Hoe wil je dat wij dan uit problemen komen? Kom nog bijkijken, laat me één ding zeggen. Een man als hoe noemen ze het, Ramoutar Singh, met zijn hele club, aan bijna 100 economen, is door die hele club, ja, zijn een Santokki en die andere maatschappelijke mislukkeling en verkissing van de natuur,
dat is namelijk die Ramdin, die zijn gewoon aan de kant gezet. Men luistert niet naar economen. Trouwens, Santokki heeft zelfs gezegd, terwijl hij met een economisch probleem zit. En ik wil er niet bij zijn hoor, ik ben al over de 70. Ik wil rustig genieten van mijn leven. Maar waarom betrek je namelijk die club er niet bij, die verstand namelijk van zaken heeft, die ook toen de tijd met Venetiaan gewerkt heeft en een goede job heeft gedaan. Waarom betrek je hem niet bij? Nee, Albert Ramdin, de zonnekoning, die wil het niet hebben met alle consequenties van dien. Dus dat is het probleem als we praten over IMF. En over die begroting zijn allemaal wenselijkheden. Bakken lukt, er gaat niks van terechtkomen. Mandje, kijk naar de realisatiegraad. Als ze 10% halen, dan hebben ze veel gehaald. Is de begroting sluitend, meneer Samson? Nee, er is een begrotingstekort van 2,6% van het bruto nationaal product. En we zijn geweldig hoor, want ik kan u zeggen, het internationaal aanvaarde begrotingstekort is rond de 3%. Ja? En nu om te zeggen, het is wel een forse daling geworden. Want het was, dacht ik, min 19,7%. En het is gebracht naar een positief resultaat van 2,6%. En ja, dat moet ik zeggen. Wat heeft men gedaan? Met die wisselkoers heeft men heeft het losgelaten. En dan moet ik zeggen, alles is fors gestegen ten opzichte van 2020. En dan zeggen mensen, ik weet toevallig één meneer die ene Peter M. Wolf, die veel publiceert. Een hele begaafde financiële analist, moet ik zeggen. Die zegt hij wil ook weten, en ik ook, hoe de jaar op een inflatiecijfer van ruim 6% van augustus 2021 in vergelijking met augustus 2020 zijn verwerkt in die fictieve, wat dat moet het zijn, een fictieve ontwerpprognose van 2022. En ik moet u zeggen, als we even gaan kijken, de man die over de begroting, dan is er niet veel over te zeggen. Ja, kan je zeggen van ja, Samson kent de man, Samson heeft hij een bijzondere prestatie geleverd, de heer Aghaï-Bessing? Want die heeft in feite vriend en vijand verrast met de mededeling dat het begrotingstekort van 2022 is gesteld op 1,88 miljoen. Dus zeg 1 miljard. 1,8 miljard. Ja. Dat moet ik u wel zeggen. Alleen er zijn wat onduidelijkheden die hij wel, en ik denk hij zal het wel kunnen hoor, maar er is verschrikkelijk eigenlijk gespeeld met cijfers. Aan de andere kant beweren boze tongen dat niet meneer Aghaï-Bessing het zozeer voor het zeggen heeft, maar het is de man die voorzitter is van de deviezencommissie, een meneer Prenoble, of hoe dat die godheid mag heten, die namelijk voor Aghaï-Bessing bepaalt. En ik moet dit ding wel gaan onderzoeken, want ik weet wel dat Aghaï-Bessing, als je het mij vraagt, een geniale, een hele goede financiële man is. Hij komt uit de, hoe noemen ze het, hij komt namelijk uit de bankwereld. En hij heeft goed werk namelijk aan die kant verzet. Sommige mensen zullen zeggen, ja, maar hoe zit het met Blauwmeer? Aan die mensen wil ik zeggen, Blauwmeer is, dat gerommel van Blauwmeer is van die mislukkeling van de Surinaamse bank, die jonge Proeven. Proeven heeft daar zitten rommelen met Blauwmeer en corruptie zitten voeren en niet Aghaï-Bessing. Ik weet er namelijk alles van. Dus niemand moet met een rotzooi komen vertellen, want mensen hebben me toen ook gebeld, toen ik heb gezegd, ja, Aghaï-Bessing is een van de betere ministers en de totaal alle mislukte ministers op een enkeling natie van een begaafde econoom, maar voor de rest is alles brandhout. Zijn mensen me komen bellen, ja, maar wat about Blauwmeer? Laat me die mensen zeggen, Blauwmeer is van Proeven die de Surinaamse bank failliet heeft gemaakt en nu bij ABOP zit, namelijk bij Grasalco. En Grasalco is ook failliet met Proeven daar. Laat me u dat zeggen. Mevrouw Koning, toen de vraag wil, ga je gang. Ja, meneer Samson, als u toch iets gaat onderzoeken als het gaat om dat financieel-economische, zou u dan ook voor ons willen nagaan, de Vereniging van Economisten, waarbij meneer Ramotor Singh, die heeft volgens mij nog niet eens een jaar geleden hele mooie voorstellen gedaan en overhandigd aan minister van Financiën Aghaï-Bessing, wat er zou moeten gebeuren om uiteindelijk de begroting beter rond te krijgen, maar ook de productiesector in Suriname aan te pakken. Wat is er met al die plannen dan gebeurd die meneer Aghaï-Bessing van de Vereniging van Economisten heeft ontvangen en heeft toegezegd dat hij dat zou verwerken in de begroting 2022?
Mij bekruipt het gevoel dat niet Achai Bersing bepaalt, maar het is Ramdien. En als Ramdien jou niet goed gezind is, vraag het maar aan meneer Venlo. Is het gedaan met jou, waar ook ter wereld. Dus meneer hoe noemen ze het, Ramota Singh. Nadat hij uit Nederland is gekomen, ik ben met hem gaan zitten, langer dan een uur, we hebben gesproken. En hij zegt, Samson, je timmert aardig nog aan de hoe noemen ze het? Aan de weg. De weg daar bij Radio Tamara, elke week. Maar ik stop ermee. Want je mag komen, je mag luisteren, je mag meedoen, maar je mag niet mee beslissen. Dat is het. Er zijn een paar jonge mannen daar om Chan heen. En alles wordt geleid door Albert Ramdien. Ja? Alles wordt geleid namelijk door Albert Ramdien. Die bepaalt namelijk wat er in dit land gebeurt. En niet Santokhi, niet Achai Bersing. En je hebt een paar jongens die daar een frietjes zitten te verkopen op Lelydorp. En de econoom zitten uit te hangen om Chan heen. Ja? Dat soort van figuren bepalen, meneer, wij weten het en jullie weten van niks. Maar deze gasten willen hun handel bedrijven en ze hebben geen belangstelling voor productie. Nooit belangstelling voor productie gehad. Vandaar dat ik u zeg, meneer, en ik heb ook aan meneer Venlo gezegd, we kunnen leven in de hoop, maar we gaan sterven in de verwachting. Want onder deze regering gaat er niks gedaan komen of ze moeten onmiddellijk ook net als Rusland opdonderen. Direct vertrekken en eigenlijk het mandaat teruggeven aan het volk, dat er nieuwe verkiezingen komen. En ik kan u zeggen, er zijn mensen bezig nu al hoor. Want anytime kunnen er misschien verkiezingen komen. Valt die regering. Want het is wat niet bij elkaar hoort, gaat niet bij elkaar blijven. Het zijn gewoon 4 grote ratten met lange starten. Waarvan die starten in een platte knoop aan elkaar zijn verbonden. Iedere staat kijkt alleen maar naar zijn eigen kaas en heeft niet te maken of het volk te eten heeft, medicijnen heeft of wat dan ook. Ze beginnen te trekken om naar die kaas te komen. Die staart is een platte knoop die gaat vast en iedereen, je krijgt stilstand. En stilstand is wat er nu in Suriname is. Ik heb nog één punt. Van doden, hongerlijden, onderwijs kapot. Alle bedrijven gaan kapot. Noem maar op. Volksgezondheid ligt op zijn gat. Ga maar door. Guillermo, ik heb nog even 1 punt. Ik heb een paar keer, gisteravond ook weer, en ook bij ABC, bij Gerald Vliet, erop gewezen dat president Santokhi eigenlijk al direct toen hij president werd, had moeten komen met een Bromtjijari afspiegelingspersoneelsbeleid. Nog een keer, Bromtjijari, want zo heeft hij het altijd genoemd. Afspiegelingspersoneelsbeleid voor heel Suriname, waarin je aangeeft, die verhoudingen, etnische groepen allemaal, die zijn dat zijn de verhoudingen waar we naartoe moeten, vastgelegd in een beleidsplan, dat moet worden gebruikt door het hele land. Door het niet te doen, kan Santokhi zomaar. Er zijn dingen, mensen benoemen, mensen overal neerzetten. De ADEC hoor ik nou weer. Maar hij heeft mij de indruk gegeven, toen ik hem dat ook heb voorgelegd, dat oké, heeft hij gezegd. Maar denk je dat het er gaat komen, zo'n Bromtjijari afspiegelingspersoneelsbeleid? Luister, ik durf voor uw microfoon hier te stellen en te zeggen. En ik kan niet zeggen, Samson zegt het, maar mij bekruipt het gevoel. Ja. Hier heb ik het gevoel, Santokhi, Ramdien, Ramadien, Noor Mohammed en Ori zijn de grootste racisten die in Suriname op dit moment rondlopen. Ze houden van geen enkele bromtjes, ze houden alleen maar van bromtjes die op hun lijken. En let wel, maar ze houden ook niet van die arme Hindustaanse bromtjes, want die lijden ook honger. Ja, ze houden alleen maar van die bromtjes die dicht bij hun zijn, die veel van hun genen hebben. Ze noemen zichzelf namelijk de Brahmanen. Maar de andere arme Hindustanen, die noemt hij ook de Chamars. En dat zijn gewoon, mij bekruipt het gevoel hoor, het zijn racisten. Ik noem die namen voor u. Laten ze maar naar de rechter stappen. Niet Samson heeft het gezegd, maar Samson bekruipt het gevoel van wanneer hij met mensen praat, dan loop ik weg. Santokhi, Ramdien, Ramadien, ja, en Noor Mohammed en Ori zijn de grootste racisten. Dat bekruipt zijn gevoel. Ik heb een gevoel ervoor. Ik zeg het niet. Ik zeg wat mijn gevoel mij zegt.
Meneer Samson zegt het, ja, dat het de grootste racisten zijn. En ze zijn komen zitten, meneer, om de andere volkeren met grammaxoom en paraquat te besprenkelen, uit te roeien, ja. En ze willen hun eigen dingen doen. Het land interesseert Santokki en deze bende echt niet. Er moet iets anders komen. Het volk vraagt om iets anders. Het volk lijdt honger. Het volk gaat dood met deze racisten. En het volk zegt, alsjeblieft, geef ons mandaat terug, dat deze namelijk zijn de Orange Movement van Santokki, de ABOK van Brunswijk, de NPS onder leiding van Rusland, de Perchaya Luhur, die bestaat niet meer onder andere van Tilo, Templeng en Bakabana. En als het ook direct ook meenemen, hoe heet het, die anderen die ons ook kapot hebben gemaakt, de NDP, neem ze allemaal mee en laat er iets nieuws komen, iets eerlijks. Dat vrij is van nepotisme, dat vrij is van corruptie. Want ook deze regering is een corrupte regering. Denk maar aan Ramadin. Ramadin is naar Amerika gegaan. En heeft namelijk gebeld als een gek 720.000 gulden. Op privéreis, privébezoek met zijn vrouw, met zijn zoon naar Amerika. En heeft de staat, waar het geld er niet is, waar de medische zorg geen geld heeft, waar men huilt, met een rekening opgeschreven van 720.000 of meer Surinaamse dollars. Ja, over corruptie gesproken. En ik had gewaarschuwd voor deze man. Hij heeft me voor de rechter gebracht en ik zei, ja, je bent een narcist. Maar wat about dit? En wat gaat Santokki hier tegen doen? 720.000 Surinaamse guldens, ja. Wat hadden we met dat geld niet allemaal kunnen doen? Amar Ramadin, de man die niet afstevend naar 1000 COVID-doden vanwege zijn wanbeleid bij volksgezondheid. En dan is mijn ding van, wanneer gaan we dit onding wegjagen? Ja, want elke dag dat hij blijft, hebben we steeds met 9, 10, 12, 13 doden te maken. Hij kan het niet, loopt de hele dag met een fopper in zijn mond, draagt een luier, is nog onzindelijk en draagt pampers. Ja, luister nou, je kan ons toch dat niet aandoen om een kleine jongen die nauwelijks zijn linkerhand van zijn rechterhand weet te onderscheiden tot minister van Volksgezondheid te maken, waar er levens vallen, waar er doden vallen, waar er niet te eten is en waar de ziekenhuizen niet eens geld hebben om hun hoofd boven water te houden. Maar wat is het alternatief? Ik bedoel, als ze weggaan, wie moet... Er is al een alternatief komende. Er is een alternatief. Of het gaat werken, dat is natuurlijk de tijd wil tellen. Precies, ja. Laat me u één ding zeggen, meneer Erlo. Ja? De begraafplaatsen liggen vol met mensen die dachten dat ze namelijk hoe noemen ze het? Die dachten namelijk dat ze onmisbaar waren. Loopt u maar aan de Wanika-straat. Begin bij Groenjari, dan ga je naar Oud-Linasrust en daarna naar Nieuw-Linasrust. Dan zal je zien hoeveel mensen die daar zitten en liggen en dachten dat ze onmisbaar waren. Moeten we Santokki niet nog enige tijd geven om ook te corrigeren? Ik kan me herinneren, Guillermo, dat oom Frank Esset bij de onafhankelijkheid tegen Nederland gezegd heeft: natuurlijk gaan we onafhankelijk geworden fouten maken. We hebben het recht om fouten te maken en daarvan die fouten te leren. Moeten we tegenover Santokki dan ook niet zeggen: oké, laten we kijken of hij gaat corrigeren, of hij gaat reshuffelen. Hij heeft het beloofd hier bij College Tour. Moeten we hem niet iets meer ruimte geven, laten we zeggen een halve regeringsperiode? 1 minuut. Nog 1 minuut. Ja, 1 minuut. Het gaat niks van terechtkomen. Corrigeren wat zijn vrouw weghalen van staatsolie. Wel, ik kan niet zeggen, het is direct echtscheiding. Die vrouw bindt hem aan een hondenketting en sluit hem op in het hondenhok. En daar gaat hij de rest van zijn dingen namelijk slapen en leven. Luisteraars, we zijn gekomen aan het einde van het programma Wel Geïnformeerd. Bedankt. En ook u bedankt, meneer Samson. En de leden van het panel luisteraars. Tot de volgende week. Oké, doei doei. Bye.